tapijt van Assenede? In de 13e eeuw bloeide de vroegste Vlaamse literatuur hier in onze streek. In het noordoosten van het toenmalig graafschap Vlaanderen. En toenmalig graafschap Vlaanderen betekent ook Zeeuws-Vlaanderen. Reinaard de Vos, zeer bekend middeleeuws literatuurwerk, komt uit de streek hier. Diederik van Assenede heeft een liefdesverhaal geschreven dat hoort tot die vroegste Vlaamse literatuur. Jacob van Marland in Damme heeft maar eventjes 240.000 Dietse verzen geschreven, allemaal in diezelfde periode vanaf medio de 13e eeuw tot einde de 13e eeuw. En om dat vroegste Vlaamse literaire erfgoed beter bekend te maken, hebben we dus een project geïnitieerd, 750 jaar Floris en de Blanche Vloer van Diederik van Assenede, omdat we Diederiks liefdesverhaal, dat zeer belangrijk is voor de vroegste Vlaamse literatuur, beter bekend te maken. Omdat wij toch ook allemaal weten dat toch weinig mensen literatuurhistorische werken lezen, dachten wij, we moeten nog iets meer doen. We moeten in feite meer mensen bereiken dan zij die literaire werken lezen. We gaan het visualiseren op een wandtapijt van in de middeleeuwen. Ja. Welke steek doet u? Ik doe de platsteek. Ja. En we hebben heel veel steken, dus de steeltjessteek en kijk nog allemaal zo door en dan kom ik zo terug straks. Hoeveel doeken heeft u al gemaakt, mevrouw? We hebben er 3 gemaakt. En hoeveel uur kost dat? Ik denk ja, ongeveer met die corona, 7 of 8 jaar. En kwamen iedere dinsdagmiddag Ja. en dan iedere week 3 uur. Ja. En ook het borduren is uw hobby. Ja, ik doe heel veel handwerk, doe patchwork en het borduren vind ik heel leuk. Het rijgsteekje nu gedaan en dan keren we terug en dan vullen we dat op. Dus dan doen we zo. Maar er zijn natuurlijk verschillende steken, maar bij dit komt dat nou mooi uit. Maar je de contouren daar goed mee kan doen. Dus jullie zijn goed ontvangen hier. Heel goed, we waren hier altijd welkom. Het is een heel leuke samenwerking, ja. En hoeveel borduursters waren er dan? Nou, we waren meestal in het begin wel 20 of 30 borduursters. Maar die kwamen ook op verschillende dagen, dus de dinsdagmiddag en de vrijdagmiddag. Ja, het materiaal waar we op borduren, dat is linnen, zuiver linnen. En we borduren alles met wol. Dus het zijn allemaal natuurproducten, moeten we voorzichtig zijn natuurlijk met vocht en alles. Er wordt hier altijd heel goed voor gezorgd. Hoeveel borduursters had u? Er hebben ondertussen tot op vandaag 130 borduursters 70.000 uur geborduurd aan 90 meter wandtapijt. Ons wandtapijt zal ongeveer 105 meter worden, dus er is nog 15 meter te gaan. Maar belangrijk ook voor het Zeeuwse, er hebben dus 13 Zeeuwse borduursters duizenden uren geborduurd aan 12 doeken, dus ongeveer 12 meter van het wandtapijt. Kwamen die hier samen? Er werd dus geborduurd in 2 regimes. Er werd hier in Assenede geborduurd 2 namiddagen in de week, 5 jaar lang, tot corona gekomen is. Maar het meeste borduurwerk wordt feitelijk gedaan door mensen die thuis borduren. Dus de namiddagen duurden hier 2 uur, 2 uur en een half, een beetje babbelen, een beetje borduren, gezellig samen zijn. Maar mensen die thuis borduren, die kunnen hun eigen borduurperiodes kiezen, wanneer het rustig is, wanneer ze zich kunnen uitleven in hun handwerk.
tijdens de borduurnamiddagen hier, was de dinsdagnamiddag en de vrijdagnamiddag, als het hier vol zat met borduursters, kwamen de thuisborduursters hun borduurwerk een keer tonen, een keer bespreken, een keer ideeën uitwisselen tussen de borduursters. Dus de thuisborduursters konden en kwamen hier 2 keer in de week hun borduurwerk bespreken en dat was feitelijk fantastisch. Er zaten hier dan een paar tiental borduursters samen en die babbelden over hun borduurwerk. Dat was een zeer dynamieke, vriendschappelijke sfeer. En dus de thuisborduursters en de borduursters die hier kwamen werken, die zagen elkaar zeer, zeer geregeld.
En na deze tentoonstelling is er ook nog een permanentie. Waar ga je het opbergen? We weten nog niet waar ons tapijt 105 meter lang zal terechtkomen. We hebben daar nog geen idee over. Het tapijt van Assenede zou feitelijk toch wel een plek moeten kunnen vinden in Assenede. Maar is dat financieel haalbaar? Dat weten we nog niet. We gaan het eerst maken, we gaan het afwerken. Het zal nog een jaar en een half duren. En dan gaan we in gesprek met gemeentebestuur, provinciebestuur, Vlaamse gemeenschap, om te kijken of we een project kunnen realiseren om dat wandtapijt toch een plek te geven. Want dat wandtapijt heeft toch een toeristische functie, heeft ook een pedagogische functie. We moeten dat iets zoeken om dat te combineren en misschien een beetje breder open te trekken, buiten het verhaal van Diederik van Assenede, om over die vroegste Vlaamse literatuur uit de 13e eeuw misschien een educatief vehikel te creëren om de mensen hun literair en cultureel erfgoed op die manier beter te leren kennen. Waarom, mevrouw, doet u mee aan het tapijt van Assenede? Omdat ik graag handwerk doe en al lang. Maar meer kruisjes steek en ja, en ook cursussen gevolgd. Het is toch niet zo gemakkelijk als het een tijdje geleden is, hè? Dus u werkt altijd van onder naar boven? Nee. Dat kan ook van boven naar beneden zijn. Als dat zuilen zijn of iets, ja. Het is heel makkelijk werken zo. Je kan met 2 handen werken. Anders doe je met 1 hand borduren. Maar dit steek je gewoon door. Dat vind ik zo fijn. En met 2 borduren is ook prettiger, hè. Het is aangenamer, hè. Of ook alleen borduurt. Ja, maar kijk, ik bedoel, als je nou anders borduurt en nou anders een doekje net, dan doe je gewoon zo. Maar nou doen wij die en we pakken aan de onderkant onze naald en dan doen we hem weer terug.